Maar Wardchild, we hebben een nummer van jou gekregen. Je komt ook van de Academie voor Popcultuur. Ja. En je hebt eigenlijk... was het een afstudeerproject? Ja, dat was mijn afstudeerproject aan de Academie voor Popcultuur. En daarvoor heb ik een single geschreven voor Wardchild. Waarom Wardchild? Ja, het ligt een beetje voor de hand, maar waarom heb je daarvoor gekozen? Nou, als je kijkt naar de huidige ontwikkelingen in de wereld en waarvan je de beelden terugziet in de media, leek het mij goed om de doelstelling van Wardchild onder de aandacht te brengen. Namelijk dat kinderen horen niet thuis in een oorlogsgebied, maar moeten gewoon kind kunnen zijn. Zij moeten gewoon kunnen spelen. Ja, ik van de week ook weer aantallen kinderen die op dit moment als vluchteling onderweg zijn. Dat is echt gigantisch. Dan hebben we het niet meer over een paar mensen, maar over miljoenen. Hè? Ja. Ja, en goed, dat mag dus niet vergeten worden. En die kinderen mogen ook niet vergeten worden. En daardoor heet deze single ook Geef mij een naam. En die heb ik geschreven en geproduceerd en het hele project opgezet. We hebben hem klaar te staan. Ik zeg even naar Jan. Jan, kunnen we de single even starten? Want dan hebben we ook gelijk even een indruk waar we over praten. In muzikaal opzicht in ieder geval. Even over het project, want met wie heb je deze single opgenomen? Deze single is opgenomen in samenwerking met studenten van het Deltion College. En die studenten die hebben het ingezongen en ingespeeld. Omdat het idee was om het te doen zoals USA for Africa, zoals We Are The World. Dus met meerdere artiesten dit samen te doen. Het is een Nederlandstalige single. En, klinkt hartstikke goed. Ja. Zullen we een stukje luisteren? Ja. Dit is hem. Want jij bent mijn moeder en jij bent mijn vader. Jij bent mijn broeder en jij bent mijn zuster. Zonder dit lied herken je me niet. Ga ik voorbij. Voor altijd voorbij. En daarom roep ik jou en noem ik je naam. Daarom zoek ik je, laat me niet staan. Zonder jouw wil staat mijn leven stil en ga ik voorbij. Weet niemand van mij. Wij willen spelen. Klinkt mooi. Ik ga maar weer pluggen bij de radiocollega's trouwens. Ja, dit is ook een radioprogramma, maar ik bedoel dat hij misschien is zich heel als een op radio komt. Let hem even mooi spelen op achtergrond. Straks nog een stukje ervan. Ik hoor een hele geoefende zangeres en een goede zanger. Hoe heb je die bij elkaar gevonden? Nou ja, dit waren de studenten van het Deltion College waar ik al wel eerder projecten deed. Dus daar heb ik het project voorgesteld en mochten die studenten er vrijwillig aan meedoen. En verder is er nog iemand van het conservatorium gekomen. Dat is Bianca Kistjes. En die heeft ook een stukje ingezongen. Jij zit er ook nog een heel klein stukje in het koor, geloof ik. Hè? Ja, ik zing een paar koortjes zing ik mee. En ik heb ook nog wel een liedzangstukje gedaan. Maar eigenlijk het meeste ben ik verantwoordelijk voor de arrangementen en de compositie. En de hele productie neem ik aan. En de hele productie, initiatief nemen van het project en de communicatie. Ga je nog iets eromheen bouwen? Komt er nog een soort presentatie of is die al geweest? Ja, deze singlepresentatie is al geweest. En, maar goed, vanaf nu is hij te downloaden op iTunes. Hij is te vinden onder Deltion College voor Wardchild. En dan geef mij een naam. En daarnaast op Spotify, Google Music, Amazon. Komt er nog een clip? De clip zitten we wel over na te denken. Ja. Nou ja, tegenwoordig beeldcultuur, YouTube, noem maar op. Ja, ik wil dat wel graag. Alleen dan moet ik even weer het een en ander overleggen. En dat moet weer met Wardchild overlegd worden. Want het moet aan bepaalde eisen voldoen. Nou, we hadden het net inderdaad over een boek, Roald Dahl. Er zit een soort stichting achter. Je hebt met Wardchild natuurlijk te maken met een organisatie. Daar moet je eerst contact mee zoeken als je zoiets als dit doet. Ja, daar begint het mee. Ik heb eerst contact gezocht met Wardchild en ik heb het project voorgesteld en uitgelegd wat ik wou doen. En toen zeiden ze van, dat vinden we op zich een goed idee. Alleen, het is een actie voor Wardchild, dus niet door Wardchild. Dus je moet het echt zelf in je eentje doen. En ze kunnen je wel ondersteunen, maar het is niet zo dat hun alle communicatie en zo naar buiten doet, promotie en zo, dat doen ze niet. Dat mag je zelf doen, dat doe je vandaag, gelukkig vanmiddag hier. Gaan we ook nog even delen op social media, want dat moet natuurlijk beluisterd worden, gedownload voor het goede doel. Misschien nog een clip. Ben jij afgestudeerd? Ik ben afgestudeerd. Ja, dat moet je wel even vragen natuurlijk. Ja. Ik ben helemaal... You made it. Ja. En wat ga je nu doen? Ik ga gewoon verder met wat ik al deed. Ik schrijf heel veel, maar dan voor andere artiesten. Ja. En ik zit erover te denken om voor mezelf ook dingen te gaan schrijven.
En daarnaast binnen studio's, projecten. En misschien binnen het onderwijs. Nou, ik ben benieuwd. Hou me op de hoogte. Terug naar de single. We leren nog even een stukje hier. Hij is dus te downloaden. Zeg nog even de titel precies, dat mensen hem goed kunnen vinden. Ja, hij is te vinden onder Deltion College voor Warchild. En de single heet Geef mij een naam. En kost €1 en de opbrengsten daarvan komen ten goede aan Warchild. Nou, fantastische organisatie met een geweldig doel. Ban in oorlog. Je mag er echt net op denken, maar het gebeurt wel degelijk op dit stuit. En ik ben blij dat je er aandacht voor hebt gevraagd. Er gaat nog een vinger omhoog. Je moet vast nog wat vertellen. Ja. Daarnaast is er ook een actiepagina. Die is te vinden op www.warchild.nl. En daar kun je de actie opzoeken. Die heet ook Geef mij een naam. En als mensen meer informatie willen of willen graag weten van hoe het verloop van het project, wat het opgebracht heeft, kunnen ze daarop aanmelden. Nog een keer het adres. www.warchild.nl en de actie is te vinden onder Geef mij een naam. En anders geef mij een naam met streepjes ertussen achter warchild.nl. Dankjewel. Succes, Jordi.